De politieleiding grijpt hard in bij het politiekorps op Walcheren na meldingen van racisme, discriminatie en grensoverschrijdend gedrag. En dat is iets wat we niet willen. Wellicht onder groepsdruk hebben een aantal andere collega's dat gedaan. Maar nogmaals, het is iets wat wij niet accepteren. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Teleurstelling en blijdschap over het slechte weer. En CO2 wordt omgezet naar vloeistof voor batterijen. Goedenavond. 6 agenten van het politiebasisteam Walcheren hebben zich schuldig gemaakt aan ernstig grensoverschrijdend gedrag. 2 van hen zijn ontslagen en dat heeft de politieleiding vandaag naar buiten gebracht. Ik praat erover verder met Mercy Kamermans. Ja, 2 dus ontslagen. Wat is met de andere 4 gebeurd? Nou, 2 anderen die hebben voorwaardelijk ontslag gekregen. Dat houdt praktisch in dat ze zijn overgeplaatst buiten Zeeland en dat ze een proeftijd hebben gekregen waarin ze zich niet opnieuw schuldig mogen maken aan iets. En 2 anderen, tenslotte, die hebben zelf ontslag genomen. Ja, je hebt het over grensoverschrijdend gedrag. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, het is zo dat er in de loop der jaren een bepaalde cultuur is ontstaan in dat team. En er zijn dus 6 mannelijke agenten geweest die daarvoor een beetje gezorgd hebben. En zij maakten zich schuldig aan verschillende soorten grensoverschrijdend gedrag. Ten eerste seksueel grensoverschrijdend gedrag. Het ging dan bijvoorbeeld over seksistische en vrouwonvriendelijke opmerkingen. Ook in daad zou er wel wat gebeurd zijn, dus niet alleen woorden, maar de politie wilde daar niet verder op ingaan. Dan was er ook nog een WhatsApp-groep, een privégroep, waarin meerdere agenten zaten. En daarin werden racistische en discriminerende opmerkingen gemaakt richting bepaalde bevolkingsgroepen. En tot slot had je dan ook nog het risicovol en oneigenlijk gebruik van wapens. In 1 geval, en met name ook als we het hebben over het vuurwapen, trokken een aantal collega's het wapen op commando en richtten dat op het plafond. Dat is iets wat wij niet professioneel vinden en wat ook paste binnen een bepaalde groepscultuur die bij een aantal collega's daar was. En was dat dan een soort grap of een oefening? Of? Nou, een oefening was het zeker niet. En wij zien het ook als nationale politie niet als een grap. Het is iets wat wij duidelijk willen begrenzen en wij willen niet dat onze collega's op die wijze met hun wapens omgaan. Ja, niet bepaald gedrag wat je mag verwachten van een agent. Hoe is deze zaak nou aan het rollen gekomen? Nou, begin 2022 kwamen er dus de eerste meldingen binnen over dat grensoverschrijdende gedrag. Er is toen een onderzoek ingesteld. 6 agenten werden op non-actief gesteld. Ja, er zijn tientallen mensen gehoord om nou eens duidelijk te krijgen wat er nou precies allemaal zich afspeelde binnen dat team. Dat heeft best wel een tijd geduurd. En uiteindelijk moest er natuurlijk ook besloten worden, wat doen we met die agenten? Dat ging allemaal heel zorgvuldig. Uiteindelijk heeft alles bij elkaar 1,5 jaar geduurd. Ja, hoe gaat het nu verder met het politieteam op Walcheren? Ja, die 6 betrokken agenten zijn natuurlijk weg. Ook de leidinggevenden zijn vernieuwd. Er moet echt een cultuurverandering plaatsvinden. Dat is ook al ingezet. Er wordt onder meer ook gewerkt met een verandercoach. En er is natuurlijk ook extra aandacht geweest en nog steeds voor die melders. Want het is ook natuurlijk best wel ingrijpend om zo'n melding te doen. Laat ik ermee beginnen dat het heel erg moedig is als je dit doet. Want je moet toch maar eventjes opstappen. Je moet over je schroom heen stappen om naar de leiding toe te gaan dat dit soort zaken zijn gebeurd. Dat verdient alle respect, vind ik. Wij hebben ook vanaf het begin hem begeleid en dat doen we nog steeds op dit ogenblik. Want we willen ook heel graag dat zij ook verder kunnen gaan binnen onze politieorganisatie, binnen een veilige en ook binnen een inclusieve werkomgeving. Ja, nog even terug naar die 6 agenten. Hebben die zich neergelegd bij de sanctie die hen is opgelegd? Nou, de 2 die echt onvoorwaardelijk ontslagen zijn, die zijn het daar niet mee eens, heb ik begrepen. Wat zij nog kunnen doen is naar de rechter stappen om dat ontslag aan te vechten. Maar hoe dan ook zijn zij niet meer welkom bij de politie. De 2 die zijn overgeplaatst, die hebben wel aangegeven aan zichzelf te willen werken. En dat doen ze ook. Ja, en tot slot die 2 die zelf ontslag hebben genomen, die hebben wellicht een beetje eieren voor hun geld gekozen. En hun eigen besluit al gemaakt. Mercy, dankjewel. Door het slechte weer van de afgelopen dagen en de vooruitzichten die er niet op er best uitzien, zijn meerdere evenementen dit weekend afgelast. Door de voorspelde harde wind zijn in Arnhemuiden de vliegdagen afgelast. Daardoor zouden meerdere onderdelen van het evenement niet door kunnen gaan en dat vindt de organisatie jammer. Ook zouden er door de harde wind minder vliegtuigen naar Arnhemuiden komen. Het evenement is nu verplaatst naar volgend jaar. En ook het Foodtruckersfestival bij de Sea in Koudekerke gaat niet door. Het terrein staat daar onder water en het parkeerterrein is volgens de organisatie één grote modderpoel.
En eerder werd ook al de trekpaardenshow in Noordwelle afgelast omdat het terrein daar ook te nat is. Ja, dat is balen dus voor de organisaties van deze evenementen. Maar ondernemers die wel blij zijn met dit weer, zijn diegenen met binnenactiviteiten. Want de kwakkelzomer van de afgelopen weken leidt tot veel drukte bij onder meer de binnenzwembaden en speeltuinen. Zoals in Kamperland. We zitten heel de week nog vol en de volgende dag ook. En als ze dit weer beloven, dan reserveren mensen op tijd. Gisteren was het al vol. Dus toen zei ik gelijk van, reserveer dan voor nu, voor vandaag. En terwijl de kinderen volop aan het spelen zijn, is het voor de rest van de familie ook prima vertoeven. Om te zien hoe iedereen klautert en klimt en doet, vind ik ontzettend leuk om te zien. Bovendien heb ik mijn telefoon bij, dus als ik tussendoor even een krantje wil lezen, kan ik het ook doen. Dus ik kan me hier wel van maken. Dus weer of geen weer in Zeeland? We komen best nog een keer terug naar Zeeland, want Zeeland blijft mooi. Tijdens de coronacrisis zijn er 932 Zeeuwen overleden aan de infectieziekte. Dat heeft het CBS uitgerekend. Het gaat in Zeeland om 524 mannen en 408 vrouwen. Landelijk overleden ook vaker mannen dan vrouwen aan corona. Verhoudingsgewijs naar het inwoneraantal ligt het aantal overlijdens in Zeeland lager dan in de rest van het land. Het college van BMW, de gemeenteraad en de publieksbalie van de gemeente Middelburg moeten weer terug naar het oude stadhuis op de Markt. Dat vindt SP-raadslid Huib Gijssen. De gevel van het oude stadhuis moet worden gerenoveerd en dat is volgens Gijssen dé kans om een verhuizing te onderzoeken. In Antwerpen heeft de afgelopen jaren eenzelfde verhuizing plaatsgevonden. In Leuven gaat dat vanaf volgend jaar gebeuren. En mede om die reden gaat het college van BMW binnenkort op bezoek in Leuven om te kijken hoe ze het daar aanpakken. En de 2 daders van de winkeloverval in Goes gisterochtend zijn nog niet gepakt. In de Lange Kerkstraat zit de schrik er ook vandaag nog goed in. Veel winkeliers en personeel van de omliggende winkels hoorden snel dat er iets aan de hand was en kwamen naar buiten. Dus ik ben eigenlijk gelijk gaan kijken en zo zie ik 2 jongens vallend op een scooter, tas voor de winkel. Zie ik eigenlijk gelijk weggaan en wegrennen. De politie hoopt dat de beelden die door omstanders zijn gemaakt leiden tot de aanhouding van de 2. Omdat ze een helm droegen is het lastig om een signalement van het tweetal te geven. Ik heb het idee dat ze een jaar of 15, 16 waren. Zoiets schat ik in. Maar veel ouder ook niet. Ze waren, ik denk rond de 1,75. Maar verder geen idee. De eigenaren wilden nog niet voor camera reageren, maar de winkel was vandaag wel weer gewoon open. Ik had het zelf denk ik niet gekund. Maar ik snap ook de keuze wel. Ze zitten natuurlijk zo lang in het vak. Ze willen zich ook niet laten kennen, denk ik. Dus ik, respect ervoor. Zeker. Voor de overstap van fossiele brandstoffen naar groene energie zijn in Zeeland tientallen miljoenen euro's aan Europese subsidie beschikbaar. Via de provincie worden bedrijven aangemoedigd om met plannen te komen die Zeeland minder afhankelijk van gas en olie maken. In Terneuzen komt volgend jaar met hulp van die subsidie een proeffabriek. Maar om daar een volwaardige van te maken is er wel ruimte nodig op het stroomnetwerk. Met een injectie van bijna 60 miljoen euro moeten de industriegebieden bij Vlissingen-Oost en in Zeeuws-Vlaanderen gestimuleerd worden om met ideeën te komen voor innovatie, technologieën en het aantrekkelijk maken van de arbeidsmarkt. En dat alles met de focus op groene energie en duurzaamheid. Het zijn projecten die te maken hebben soms met de infrastructuur, soms met gewoon nieuwe technieken om daadwerkelijk CO2 te reduceren. Maar er is ook een spoor wat te maken heeft met werkgelegenheid en onderwijs. En ook daar zit een groot project dicht tegen goedkeuring aan en daarmee versterken we ook weer onderwijs en werkgelegenheid. En hier, op het Veluwepark bij Terneuzen, wordt met onder meer geld uit zo'n Europees fonds een project opgezet. Het is bedacht door knappe koppen uit Gouda. Het idee is simpel. In plaats van CO2 de lucht in te pompen, wordt het straks opgevangen en hergebruikt om vloeistof te maken die in batterijen gebruikt kan worden. Eerst komt er een pilotfabriek, oftewel een proefopstelling. Die pilot die gaat 2 kiloton product maken. En vervolgens gaan we in een fabriek die 10 keer zoveel doet, 20 kiloton maken. En dan nog een keertje een fabriek die 100 kiloton produceert. Op termijn zou in theorie alle CO2 van fabrieken als Dow en Yara kunnen worden verwerkt. Ja, er wel iets meer fabrieken nodig. Maar we kunnen dat wel op termijn, kunnen wij de CO2 die geproduceerd wordt wel nuttig omzetten naar chemicaliën. Het project kan met de onder meer 2 miljoen subsidie uit Europa aan de slag. Er is echter een maar. En we hebben wel elektriciteit nodig.
En sinds vorige week begrijp ik dat de elektriciteitshoeveelheid op slot zit in Zeeland. En dat is natuurlijk wel heel erg jammer, want dat houdt onze groei tegen. Vooralsnog kan de proefopstelling doorgaan en zal die naar verwachting binnenkort bij Terneuzen gebouwd gaan worden. De provincie is op zoek naar nog meer van deze projecten om te ondersteunen. Let daarbij wel op de volgende voorwaarden. Heb je direct impact op de CO2-reductie, ja, dan scoor je heel hoog. Met waterstof doe je dat natuurlijk ook, maar ook het hele netwerk is daarvoor van belang. En als het gaat om werkgelegenheid gaat het er natuurlijk met name om, houden we jongeren ook echt voor de sector behouden. En ja, daar zetten we dus ook sterk op in. En als je dus daaraan voldoet, ja, dan scoor je vaak hoog. In deze regio gaan onder meer door Yara en Dow jaarlijks nog miljoenen tonnen CO2 de lucht in. Dat die straks allemaal afgevangen worden en hergebruikt voor vloeistof in batterijen klinkt nu nog als toekomstmuziek. Maar met de bouw van de proefopstelling van dit project is de toekomst weer een stukje dichterbij. Regen en wind overheersten vanmorgen. In de loop van de middag werd het gelukkig wel droger. Maar het weer wilde nou ook weer niet overdrijven en daarom bleef de zon achterwege. Vanavond en vannacht dan gaan we vrolijk verder waar we gebleven waren, met regen. En dat blijft tot morgenochtend zo. In de middag dan opklaringen bij maximaal 19 graden. Ja, en over het weekend, daar zullen we het maar niet over hebben. Maar laat ik dit zeggen, je was kan niet buiten drogen. En daarmee zijn we aan het einde van Deze Zeeland Nu. Drijf niet weg en nog een hele fijne avond.